mogelijk gemaakt door de Fly van de week. Welkom op weer een nieuwe aflevering van In Beeld. En dit wordt een hele speciale. Want we gaan het maar over één onderwerp hebben. We gaan het hebben over windmolens. En ik heb hier 6 mensen, 2 keer 3 aan tafel, die daar alles van weten en die gaan nu daar alles over vertellen. Maar laten we eerst eens gaan kijken waar de gemeente Echtzuster van plan is studies te maken. Is het toch goed, hè? Studies te maken waar eventueel windmolens geplaatst kunnen worden. Ik ga de regie vragen even dat plaatje te laten zien. Kijk. Hingen, Maria Hoop en Koningsbos. Prima, dan weten we dat. Ik ga even de gasten voorstellen, de eerste 3. Links van mij, Jos Otte. Jos, je bent er een keer eerder geweest aan deze tafel. Jij bent een projectmanager. Ja. Dat staat ook daar mooi zo onder jouw hoofd als we dat projecteren. Jij zit een beetje in de techniek, zal ik maar zeggen. Klopt. Ik zeg projectmanager, maar je bent werktuigbouwkundige, om precies te zijn. Hè? Werktuigbouwkundige. Naast jou zit Sebus Zevenhuizen. Dat klopt. ICT. Ondernemer. Ondernemer, ja. ICT. Dus je weet alles van de bits en de bytes die misschien in zo'n mode terecht gaan komen. Laten we dat even in het midden. Laten we in het midden. Die mode kun je altijd beter in het midden laten trouwens. Dat draait beter. En naar rechts, ook geen onbekende van ons, Mark Reinders. Specialist tijdelijke energieoplossingen. Dat klopt. Dus als hier daar de stroom uitvalt, dan moet je mij bellen. Dan hoef je jou niet te bellen, dan heb jij meteen voor ons een oplossing. Ja. Ben benieuwd. Maar ik ga naar jou, Jos. Daar begin ik mee, want maandagochtend vroeg kregen, en ik laat hem even zo in beeld zien, en ik hoop dat kregen alle mensen van de gemeenteraad in Echtzuster kregen deze brief in de bus. Klopt. Want dat hebben jullie speciaal gedaan. Want die brief heb jij geschreven. Ja? Je hebt hem niet zelf gepost, dat laat je, maar je hebt hem zelf geschreven. Want er staat iets op het programma, geloof ik, van de gemeenteraad over windmolens. Kun je daar iets over vertellen? Ja, zeg maar, in de raadsvergadering in december was energievisies aan bod geweest. Toen is ook zeg maar, windenergie ter sprake gekomen. Ja. En gezien de onrust die in de gemeenschap was ontstaan, is daar besloten om een raadsconferentie te organiseren. Zodat de raadsleden zeg maar, zich kunnen inlichten omtrent alle aspecten van windenergie. Is dat een soort commissievergadering of hoe moet dat zien? Een raadsvergadering, maar met alle raadsleden dus. Waar een aantal sprekers zeg maar, een aantal aspecten van windenergie in dit geval belichten. Ja. Zodat de raadsleden goed geïnformeerd worden. Maar degene die daar zeg maar, een praatje komt houden, zijn dat allemaal enorme voorstanders ervan? Of zijn het gewoon specialisten die uit hoofd van hun beroep hun zegje komen doen? Het is natuurlijk zo, als je ergens voor wil laten inlichten op een bepaald thema, moet je zowel de voor- als de tegengeluiden laten horen. En de raadsleden moeten daar zeg maar, de goede weging maken. Ja. Van wat ze zeg maar, het zwaarst vinden wegen voor hun burgers. Want daar gaat het om. Ja, want ik maak even een overstapje naar jou, Mark. Ja? Want het is zo dat de gemeente Echtzuster in het kader van de energietransitie er is. De rest gaat hier. Ja, haar deel wil nemen, zeg maar, om invulling eraan te geven. En dat doen ze met verven, heb ik begrepen. Uit de documenten die we hebben verstuurd blijkt eigenlijk al dat de gemeente Echtzuster al bijna alles heeft gehaald wat ze zouden moeten halen. Als je kijkt naar de getallen die er liggen. Ja, misschien is dit plaatje. Ik zal even het plaatje laten zien. Dan ga ik even vragen aan de regie. Want dat hebben jullie me ook gestuurd. Ja, ik heb nog nooit zoveel informatie van tevoren gekregen als van jullie, moet ik zeggen. Dus ga ik even het plaatje laten zien. Ja, dat ziet er... ja. Want dat is eigenlijk de kernvraag. Hè? Waarom zouden we nu nog kiezen voor windmolens? En dan zie ik daar die pizzaschijf. En dan zie ik een heel klein lichtblauw stukje. En dat zou dan de windenergie moeten zijn. Ja. Als je tekort komt. Nou, ik denk eerder dat we even terug in de tijd moeten gaan. Kijk, ooit is een keer bedacht door de gemeente. En met de beste bedoelingen.
Als je met alternatieve energie aan de slag gaat, dan kun je met zonne-energie aan de slag, zowel op daken als in zonneweiden, maar ook met windmolens. Ja. En destijds heeft men gekozen om dat te verdelen, toen 1/3, 1/3, 1/3. Oké. Alleen we zijn zo enthousiast allemaal met zonne-energie en zonnepanelen aan de slag gegaan, dat die verhouding is eigenlijk vandaag de dag niet meer nodig. Ja. Maar ook met de zonne op daken, de zonneweiden, zie je eigenlijk dat er maar een heel klein gedeelte open staat. Ja, dat komen we direct met de vraag, moeten we daar dan grote windmolens voor plaatsen? Ja, want wordt er nog steeds vastgehouden dat 1/3 kan misschien op landelijk niveau misschien dat die verhouding anders is? Of is dat... Het is een keuze geweest van de gemeente en niemand verplicht ook de gemeente om überhaupt windmolens te plaatsen. Kijk, er is een restopgave geweest, maar niemand vraagt aan de gemeente, plaats windmolens. Dat is een keuze die de gemeente zelf maakt. Oké. Want Limburg heeft bijvoorbeeld een opdracht een bepaald percentage windmolens te zetten of een bepaald vermogen. Maar dat doel heeft Limburg al een tijdje geleden gehaald. Dus we hebben wel, iedere provincie heeft een verplichting om een aantal windmolens te zetten. En een stukje wat Limburg zou moeten doen is vorig jaar gehaald. We zitten daar nu ruim boven. Oké. En de rest mag je dan invullen hoe het beste uitkomt. Nou, ik heb het namelijk ook concreet gezien van onze eurocommissaris, die pas weer nog Tijnke Wouter werd genoemd in het programma Vandaag Insight, meneer Timmermans. En die zegt eigenlijk, ja, windmolens die moet je in Limburg niet plaatsen, die horen hier niet thuis. Ik denk ook dat dat een tweeledig iets was. Hij is natuurlijk bezig met het Einstein-project in Zuid-Limburg. Maar de andere keerzijde is dat het waait eigenlijk vrij weinig in Limburg. Ja, daar heb ik daar een kaartje van zien. Ja, dat speelt er ook in mee. Dus ja, als je wil, wil ik het nu wel eventjes laten zien aan de kijkers. Want dan weten ze ook gelijk, moeten we dat nou wel doen? Hè? Ja, hier hebben we het. Leg eens even uit, wat zie ik hier? Ik zie blauw, groen, rood. Op deze kaart zie je de windsnelheden die door gemeten zijn op bepaalde hoogtes door het KNMI in Nederland. En voor windenergie is het van belang dat je zo hoog mogelijke windsnelheden hebt. Omdat de hoeveelheid de windsnelheid, als je die verhoogt of verlaagt met 10%, dan heeft dat ook een effect van 30% hogere of lagere opbrengsten. Dus je moet met een windturbine... 10% verlaagd, 30% minder opbrengst. Dus er zit een verhouding van 1 staat tot 3. Dus als de windsnelheid met 1% toeneemt, dan neemt je opbrengst met 3% toe. Okay. Dus je moet dus eigenlijk in gebieden staan waar zoveel mogelijk wind is. En dat is niet hier. En dat is niet in dit stukje van Nederland en zeker niet in dit stukje van Limburg, waar we eigenlijk de laagste windsnelheden hebben overal gemeten. Ja, oké. Maar ik bedoel, dat weet de gemeente toch ook? Ik bedoel, want het is nogal in de voorbespreking heb je mij verteld dat dit een hele forse investering is. Als alle plannen doorgaan die ze voor ogen hebben, dan wordt er, wat zei je, 25 megawatt tot 30 megawatt. 25, 30, 35 miljoen euro gaat het per jaar kosten. En per megawatt kost dat 1,5 miljoen of zoiets? Ja? Er is een stelregel dat het per opgestelde megawatt ongeveer 1,5 miljoen euro kost. Oké, maar dan bij een exploitatie is het niet alleen zeg maar, de kostenkant, maar de batenkant is hier heel belangrijk. Dat betekent ook dat er rekensommetjes gemaakt worden. Ja. En die rekensommetjes worden die echt zo gemaakt van oké, in Limburg hebben we een lagere windsnelheid, dus brengt minder op en het is nog steeds rendabel. Ja, die rekensommen worden gemaakt. Dus ze rekenen dat in een soort vollasturen uit. Dus hoeveel uren van zo'n jaar zou zo'n windmolen eigenlijk de optimale opbrengst hebben. Mm-hmm. En daar wordt een groot verschil gemaakt tussen wind op land, zeg maar aan onze kant, of aan de kust. Daar is dat hoog. Ja. Maar daar worden de modellen mee doorgerekend. Maar zelfs dan nog zijn de aannames die ze doen toch wel aan de redelijk positieve kant, zeg maar. Ja, maar dat zie je wel vaker met jonge ondernemers. Ja. Die schrijven businessplannen, daar groeien de bomen in de hemel. Je hebt ook iets verteld mij over aanbodgestuurde energie. Stroom. Ja. Ja, niet energie, stroom. Ja. Windturbines. Leg eens uit, wat zijn dat? Windturbines en zonnepanelen, dat is aanbodgestuurde stroom. Dus die wekken hun stroom op als de bron er is, wind of zon. Ja. Dus dat is aanbodgestuurde stroom. Maar wij leven eigenlijk in een samenleving naar vraaggestuurde stroom. Dus we gebruiken stroom op het moment dat wij dat willen. Ja. Dus als er geen wind is, moet je dus op een andere manier stroom opwekken. Het is nou vrijdag, het weer is ietsje anders dan bijvoorbeeld dat het afgelopen maandag en dinsdag was. Ja. Toen hadden we prachtig weer. Ik zag het aan mijn zonnepanelen, ik kan het mooi zien hoe ze opbrachten. En het waaide ook nog redelijk. Ja. En dat bedoel je te zeggen van op dat moment heb je heel veel aanbod en het wordt niet gebruikt.
Ja, of de prijzen worden daardoor lager. Je ziet dus op de markt, dus als er een winderige of als een dag met veel wind en zon is, dan zijn de opbrengsten per megawattuur vrij laag. Zelfs er zijn negatieve stroomprijzen op bepaalde momenten. Dus op het moment dat je eigenlijk wil oogsten met je product, zijn de opbrengsten het laagst. Is dat wat ik vorig jaar een keer in de krant gelezen heb? Dat mensen op een gegeven moment heel veel stroom gingen gebruiken, want ze werden betaald voor hun gebruik? Dat is dat. Dat is dat. Ja. Misschien ook goed om daar toe te voegen. Want zeg maar, we zijn in Nederland druk bezig met duurzame energie en met windmolens te plaatsen op zee voornamelijk. Dat zijn precies grote plannen. Dat is nu nog redelijk weinig, maar over 10 jaar, of over 6 jaar, staat er een gigantisch vermogen op zee. En dat zal als het hard waait, en op zee waait het altijd hard. En daar gaat heel veel energie dan opwekken wanneer het waait. Ja. En dan pas beginnen de molens en excessen te draaien, maar dan komt er al heel veel van zee. Dus dan typisch wordt dan de stroomprijs Is dan laag. laag. De prijs is dan al laag als hier Dat gaan is draaien. al laag en dan beginnen we van ons te draaien. Ja. En dan zitten al die ambtenaren de handen te wrijven en dan komt 's s'avonds de afrekening en zeggen, oeh, we moeten betalen om stroom te leveren. Maar- Dat is het omgekeerde effect dan. Maar dat is ook recent aangetoond in een rapport van TNO. Dat echt het is een soort bedreiging voor deze industrie. Dus dat de winstgevendheid van dit soort bedrijven in de komende jaren onder druk komt te staan. Ja. Dus de elektrificering van de maatschappij gaat er langzaam. Ja. Maar de opwekking gaat sneller als dat zal zeg maar voorzien. Ja. En daardoor heb je dus die disbalans in die prijzen. Ja. Als ik dan even ga naar de zonnepanelen die wij bijna allemaal op ons dak hebben liggen. Die noodzaak voor mij op dit moment is er niet zozeer om zeg maar, te gaan afnemen op het moment dat de opbrengst het hoogst is. Want ik kan toch salderen. Is dat een van de redenen waarom die saldering dan eigenlijk afgaat? Dat is wel een van de oorzaken. Dat is natuurlijk een wat krom systeem dat je dezelfde opbrengsten krijgt als iemand die daar een hele installatie voor heeft. Dus in de toekomst gaat dat terugsalderen er helemaal vanaf. En krijg je eigenlijk, op dat moment ga je alleen nog maar gratis stroom, krijg je het zelf op. Dus als je zonnepanelen hebt in de toekomst en dat is in de avonduur, ga je daar gewoon de volle marktprijs voor betalen. Dan ga je gewoon de volle marktprijs betalen. Oké. Ja, waar we moeten uitkijken is dat we het een beetje begrijpelijk houden, zou ik maar zeggen. Jullie zijn allemaal specialisten. Hè? En niks is moeilijker voor de dirigent om allemaal specialisten harmonieus met elkaar te laten communiceren. Maar voor de kijkers thuis, dat we inderdaad, en het ligt ook een beetje aan mijn vraagstelling hoor, dat moet ik eerlijk geven. Ja, ik denk dat er één aspect is, met name de subsidieregels. Op dit moment zijn er ook nog behoorlijk wat subsidieregels van toepassing op windparken, zonneparken. En daar zie je natuurlijk ook van dat bij zo'n groot aanbod wat er gaat komen, dat die subsidieregels zeker op land, die zullen aangescherpt worden. Ja. En dat is natuurlijk ook zo'n risico voor een project wat de gemeente aan wil gaan. Dan loop je het risico dat uiteindelijk die subsidie weg gaat vallen. Ja. Okay. Ik zelf heb 5 jaar lang in de gemeente Borselen gewoond. En daar hadden we zo'n kerncentrale staan. En die stond niet. Al die Borselenaren die hadden er helemaal geen moeite mee hoor. En waarom bouwen we er hier niet eentje? Of een kleintje of zo? Ja, goed, ik denk dat de landelijke politiek heeft natuurlijk al daar ook naar gekeken op dit moment. Er zijn 2 kerncentrales, of minimaal 1 kerncentrale voorzien. Maar ook in Limburg, de provincie Limburg is ook druk bezig met een onderzoek naar de haalbaarheid van iets kleinere kerncentrales. Ja. En zelfs in de gemeente Sittard, in de gemeenteraad, wordt hier al regelmatig over gesproken. Dus daar zijn ze al een stap verder. En er wordt ook al eigenlijk voor gesorteerd om daar ook een aantal onderzoekslocaties te benoemen, om die ook uit te zoeken, net zoals hier naar windmolens aan het kijken zijn. Ja. Kom daar eventjes op die locatie. In het begin hebben we dat plaatje laten zien met die 3 cirkels, de 3 locaties. Volgens mij, daar zitten ook nog gasten. Ik zie dat Toy zit. Jij woont in Mariehoop, hè? Volgens mij zag ik een windmolen bij jou in de tuin gepland, ongeveer. Zo'n beetje. Ja. Niet ver van mij vandaan. Klopt. Maar waar komt dat vandaan? Waarom, of is in dat microgebied daar ook weer de wind iets harder dan bijvoorbeeld op een plek waar ik woon? Of, De zoekgebieden komen voort uit dat de gemeente heeft gezocht naar locaties waar ze grond in eigendom hebben. Daar komen de zoekgebieden eigenlijk uit naar voren. Oké. Ja, er zijn een aantal criteria. Ja. Eigen grond Ja. was een criterium, maar ook moet bepaalde afstanden tot zeg maar huizen hebben en windmolens. Minimaal 500 meter, wat helemaal niet veel is. Maar 500 meter. 500 meter. Want ik meen me nog te kunnen herinneren, de vorige keer dat jij hier zat en Toy zat hier, toen was er iets dat er wet en regelgeving was binnen, dat of in Duitsland 10 keer de masthoogte of... In Zuid-Duitsland is dat 10 keer de masthoogte en in de rest van Duitsland is het 1000 meter. Ja,
Maar in ieder geval veel meer dan hier. Nederland heeft eigenlijk geen afstandnorm. Ja. Ze hebben een norm voor geluid, niet voor afstand. Oké, niet voor afstand. Geluid. Voor geluid. Ja, oké. Ja, u hoort op de achtergrond een tingeltangeltje. En nou gevraagd altijd alle gasten om een telefoon uit te zetten. En raad eens welke telefoon nu gaat. Ik schaam mij diep. Het is mijn telefoon. Normaal is mijn tas staat erachter. Maar vanwege al dat papier wat jullie mij gegeven hebben, staat mijn tas nog hier en dan gaat mijn telefoon. Dus duid mij niet euvel, lieve kijkers. Maar ik hoop niet dat degene die nou gebeld, nou, ik denk ik probeer daar nog eens. Maar goed, dat merken we dan vanzelf wel weer. Oké, dus die gebieden zijn bepaald op basis van eigendom van de gemeente. Niet op basis dat zou het mooiste plek zijn of daar waait het hardste. Maar jullie hebben ook iets gezegd dat die regelgeving losgelaten is. Volgens mij heeft Toy dat de vorige keer tegen mij gezegd in Nederland. Ja, de normen van geluid en slagschade, die normen zijn in 2021 zeg maar ongeldig verklaard. De Raad van State die heeft gezegd van er is geen onderbouwing voor die normen. Dus je mag ze niet meer gebruiken. Ja. Dus sinds die tijd zijn er geen echte normen en kan iedere gemeente met een juiste onderbouwing eigen normen vaststellen. En er komen wel nieuwe normen aan, dus eind dit jaar meen ik. Begin 2024 is de verwachting dat die gegevens bekend zijn. En daar ga je dat traject in dat dat vast wordt gelegd. Dus tegen het einde van 2024 is bekend of ligt vast wat de nieuwe normen gaan worden. Nou zijn al die gemeentes in Nederland bezig met die energietransitie. Iedereen, alle gemeentes denken aan windmolens. Als dat allemaal doorgaat, dan staat er om de 500 meter een windmolen. Of, Nou ja, gelukkig denk ik dat niet alle gemeentes op dit moment met windmolens bezig zijn. Nee. We zien natuurlijk om ons heen dat er toch een aantal gemeentes, pakken Sittard, pakken hier een Montfort waar ze plannen hadden. Dus Roerdalen, noem ze maar allemaal. Mazeik, gaat dat nog door? Daar zijn in ieder geval 1800 bezwaren opgehaald om er tegenin te gaan. Holtum? Die is door de rechter is de vergunning ingetrokken. Daar heeft Engie en Sittard Geleen hebben daar hun verlies moeten pakken. Oké. En dat verwachten jullie hier, of hopen jullie hier ook te bereiken? Ja, met dezelfde argumenten. Nou ja, we hopen in ieder geval dat er een inzicht komt bij de gemeente of dit nu nog een verstandig plan is met de wereld waar we nu in zitten. Er zijn andere oplossingen in aantocht. We zien steeds meer berichten dat mensen overlast hebben van windturbines. We hebben contacten met mensen uit Ospeldijk en Kokerpand, dat is ook een parkje in de buurt. En daar zijn steeds meer mensen die klagen over het geluid wat zo'n windturbine kan produceren. Daar gaan we het even na de wisseling hier van de wacht gaan we het over hebben met de heren die daar zitten. Ja. Maar we hebben ook nog dieren die daar last van hebben. En dan hebben we ook nog Judith Goossens aan tafel. En die gaat dan, want die gaat over de regeltjes, heb ik begrepen. Judith had eigenlijk nu hier eigenlijk bij moeten zitten. Hè? Judith, jij kijkt altijd, houden ze zich aan de regelgeving, aan wet en regelgeving. En zodra ze het niet doen, dan tik je ze op de vingers. Dat klopt toch? Maar daar gaan we het dadelijk even over hebben. Oké, we hadden het net al over ons omringende gemeentes, die overal ketst het af. En ik heb een plaatje gezien, dat ging over Roerdalen, over een gebied waar molens, een studie werd gemaakt of er molens kwamen. Er kwamen mensen in opstand of van weerstand en uiteindelijk heeft de gemeente besloten daar niet te zitten. Maar als ik goed naar dat kaartje kijk en ik kijk naar die cirkels die jullie trekken, dan ligt dat maar 200 meter vandaan van de plek waar wij een cirkeltje hier in echt hebben getrokken. Dat klopt. Is dat niet, gaan we dat nu toch weer opnieuw onderzoeken? Nou ja, goed, het is een andere gemeente. Kijk, en ik denk wel dat de bewoners natuurlijk kijken ook met ons natuurlijk mee van wat gebeurt daar. Ze zijn natuurlijk ook wederom in opstand gekomen tegen deze plannen, omdat het 200 meter verder is, net over de grens van Echt-Zusteren. Ja. En ik denk dat de gemeente onderling zijn daar denk ik ook al een gesprek hierover. Ja, anders moeten ze misschien worden ze bij Roemer uitgenodigd om het uit te werken. Dat is er op zich raar. Ik bedoel, jouw huis staat daar, je woont toevallig in de gemeente Roerdalen. Bent eindelijk blij, oké, die windmolen die komt er niet. En dan komt de gemeente echt, ja, maar ik zet er eentje 100 meter verder. En dan heb je geen inspraak. Is dat per gemeente echt, kan ik als gemeente, inwoner van de gemeente echt, kan ik me daar ook bezwaar maken tegen een molen die net over de grens bij... Iedereen heeft het recht om een zienswijze in te dienen. Dus, maar een gemeente kan ook een zienswijze indienen. Dus de gemeente Roerdalen zou eventueel een zienswijze kunnen indienen bij de gemeente Echt-Zusteren. Oké, goed. Gebeurt dat? En jullie spreken waarschijnlijk al die gemeentes.
Vanuit het traject van Holtum Noord weet ik dat de gemeente Exusteren, de gemeente Sittard-Geleen, daar niet voor heeft benaderd. Oké. Dat weten we dan. Misschien moeten ze dat doen. Misschien nou ze deze brief gekregen hebben. Misschien wel. Dat ze dat doen. Want als ik deze brief kijk, ik kom weer terug op deze brief. Dan zie ik al die pizzapunten, zal ik maar zeggen. En dan zie ik, zeg maar, een groot verschil tussen landelijk, de verdeling, en provinciaal. En Dat is de gemeentelijk, die jongens. Dat is gewoon wat Sebus net zei. Die ene staat het één verhouding. Zon op land, zon op dak en windenergie. Ja. En dat is gewoon een hele simpele verdeling. Alles gewoon gelijk. Ja. Daar zit niet meer logica achter. En landelijk zet men veel meer in op wind op zee. Ja. Eigenlijk meer dan de helft van de energie wordt daar op zee opgewekt. Ja, ik denk eigenlijk dat als je dat gaat... we hebben het plaatje gezien. Ja, maar ik denk eigenlijk, dat is ook iets wat wij eigenlijk ook ontdekt hebben. Je kunt beter, als je naar het rendement gaat kijken, en kun je beter 1 windmolen op zee zetten. Dat vertegenwoordigt 5 windmolens hier. En dat betekent eigenlijk 5 keer de investering in materiaal wat je moet doen om zo'n die molens op te zetten. Ja, dat is natuurlijk gigantisch. En zo'n windmolen bouwen is ook weer een stikstofprobleem. Hè? Want het is ook, Uiteraard. Ja, want in 2030 moeten we allemaal er klaar voor zijn. En dan moet 70% van de energie op duurzame wijze worden opgewekt. Klopt. Dat is... Dus alle elektriciteit die in 2030 nodig is, 70% daarvan moet duurzaam worden opgewekt. Ja. En het probleem, of in ieder geval het goede ook, is dat in 2030 veel meer elektriciteit wordt gebruikt. Ja. Vanwege warmtepompen, elektrische auto's. Ja. En daarop is men nu aan het plannen. Okay. Dus het verwachte gebruik in 2030, daar is 70% van. En dat is... Oké, dat is even nog wat anders, ja. Ja, en dat hebben ze laatst bijgesteld, omdat ze zagen dat ze hadden eerst 120 in gedachten. En dat is nu 165 terawattuur geworden. Dat is heel veel kilowattuurs. Kilowattuur is wat je thuis afrekent. Ja. En terawattuur is 1 miljoen keer meer. En megawatt, terawatt. Dus net zoals je schrijft, megabyte, terabyte. Kilowatt, megawatt, gigawatt, terawatt. Hoe gigawatt zit er nog tussen? Ja, gigabyte. Dus dat is 1 miljard keer meer, inderdaad. Dat is een hele hoop stroom. Ja. En dat kan allemaal door die kabeltjes heen die hier nou overal liggen, die we gaan gebouwen. Dat hoor ik ook, dat het netwerk er niet op is. Maar dat is ook een van de problemen inderdaad. Want we zijn heel goed op weg om dat aan die vraag te voldoen om in 2030 die 70% op te wekken. Nou, wat men ziet ook in Limburg, op onze restregio, Noord- en Midden-Limburg, die kan een aandeel gewoon waarmaken. Dat lijkt nu gewoon op met de plannen die nu goedgekeurd zijn, halen ze gewoon hun deel. Ja. Alleen dan komt het probleem dat de kabels er niet aan kunnen. Dus als er nieuwe projecten bij komen, zegt de provincie, dan willen we de prioriteit geven voor die projecten die zeg maar lokaal draagvlak hebben. Ja. Die landschappelijk zijn in te passen. En die het netwerk efficiënt gebruiken. En dat is om de reden dat zeg maar, Limburg eigenlijk voldoende projecten in de pijplijn heeft, zoals ze dat zeggen, die een aantocht zijn, dat ze kunnen kiezen. Ja. De projecten die gedragen worden. Ja. Het is best wel een ingewikkelde materie. Ja. En als leek, toen we een paar weken geleden voor het eerst aan tafel zaten daarvoor, dacht ik, wat maken ze nou druk op een windmolen? Dat is toch fantastisch zo'n ding. Dan zetten ze mij bij eentje in mijn achtertuin, bij wijze van spreken. Toen werd er al gesproken, toen heb ik wat rapporten doorgelezen ter voorbereiding. En ik dacht, misschien toch maar niet in de achtertuin, misschien een stukje verder. Misschien moeten we hem gewoon in Maria opzetten. Een stukje verder. Maar daar zijn heel veel dingen over na te denken. En ik kan me voorstellen dat zo'n gemeenteraad ook goed moet realiseren waar ze dadelijk ja tegen zeggen. Los van het feit dat er voor 25 of 30 miljoen geïnvesteerd gaat worden. Maar waar zeg je ja tegen, hè? Maar je moet ook nadenken over de lange termijn gevolgen. En die zijn nu nog niet voldoende in kaart gebracht. En toch willen ze nu al een keuze maken voor iets wat men nog niet weet wat er gaat gebeuren. Ja. Maar ik denk ook aan de plannen, de omgevingsvisie waar de gemeente op dit moment ook druk mee bezig is. En heel duidelijk in de eerste bijeenkomst eigenlijk een aantal kernwoorden naar voren kwamen. Leg eens uit, de omgevingsvisie. De omgevingsvisie is eigenlijk een verplicht document wat de gemeente moet maken van hoe gaan wij eigenlijk onze gemeente eruit laten zien in de komende 5 tot 10 jaar. Waar gaan we huizen bouwen, waar willen we recreëren, waar willen we eventueel het industriegebied laten groeien. Allemaal keuzes die de gemeente ook moet indienen. Maar tegelijkertijd waar ook de burgers geraadpleegd moeten worden hoe zij eigenlijk hun omgeving zien.
En de eerste bijeenkomst is wel een paar maanden geleden geweest. Ja. En daar kwam echt heel nadrukkelijk naar voren dat op die avond in Sint-Joost eigenlijk uitermate een natuurgebieden, bos eigenlijk naar voren kwam, wat heel belangrijk was voor de burgers op dat moment. En eigenlijk ook de argumenten voor de dorpen om die leefbaar te houden. En dan hoort daar een windmolen zeker niet bij. Die burgers die daar naartoe gaan, naar zo'n bijeenkomst, hebben die voldoende bagage al? Of moeten we nog 10 van dit soort programma's maken om ze in ieder geval... Ik denk dat zeker meer programma's over dit soort gemeentelijke thema's wel belangrijk is. Ja, want het wordt meestal in kleine artikeltjes geschreven in het weekblad, gemeentelijk weekblad. Ja, probeer dat maar eruit te pikken wat nou eigenlijk belangrijk is, interessant is om ook bij te wonen. En je zult eigenlijk zelf naar zo'n avond toe gaan. En dan kun je beter vanaf de bank zo'n sessie zoals we vanavond hier ook hebben, om dat ook te volgen en proberen geïnformeerd te raken. En dat staat los van of wij voor of tegen zijn, maar dan heb je tenminste het thema centraal gezet. Oké. We gaan langzaam maar zeker... Ja, ik kijk naar een klokje, maar dat klokje dat blijft maar op 57 minuten staan. Dat blijven dus dat werkt niet zo goed. Dus als iemand mij kan vertellen hoe lang we nog hebben... Hoeveel zegt u? 28 minuten wordt er gezegd. Dus dat betekent dat wij langzaam maar zeker gaan wisselen. Maar ik ga jullie nog even vragen, 1 op 1... Is er nog iets wat je absoluut in een minuutje, zo'n soort elevator pitch, gezegd wil hebben? Oké. Ja, want jullie gaan daar verdwijnen, daar moet je je mond houden. Ja. Ja, wat ik dan nog wil zeggen is inderdaad, het werd dan net al genoemd, laat ons niet zeg maar dat iedere gemeente zeg maar 5 windmolens zet. Dat overal waar je straks kijkt dat daar zeg maar een windmolen te zien is. Dat zou ik heel jammer vinden. En laat ons buitengebied rustig en natuurlijk blijven. Ja. Want de mensen wonen in die kernen vanwege die rust en ruimte en natuur. Ja. En als je dat aspect weghaalt in zo'n dorp, dan is dat denk ik een drama voor de leefbaarheid. Want mensen gaan niet wonen waar lawaai is en industrie. Ze komen daar voor de rust en de ruimte. Ja. 47 seconden. Ja, ik denk voor mij wat altijd gespeeld heeft is de informatie naar de burger. Ja, we hebben eigenlijk een heel traject zijn we aan het aflopen rondom windenergie. Dat is ook voor zonne-energie geweest. Je merkt eigenlijk dat de gemeente het heel lastig vindt om de burger echt actief daarbij te halen. En eigenlijk misschien al voorgekookte plannen heeft, lijkt het op, zonder dat de burger echt inspraak heeft. Ja. En het is ook lastig om de burger uit zijn stoel te krijgen, dat beaam ik. Maar het kan in dit geval veel beter als we kijken naar het project waar ze nu mee bezig zijn rondom de windmolens. Ja, maar laten we nou eerlijk wezen voor de leek die ik tot voor kort nog was. Windmolen heeft mij wekt heel veel positief gedacht. Ik denk, nou, er is niks mooier als een windmolen. Ik bedoel, voorheen heb ik gesurfd, geen motortje, een zeilboot heb ik gezeten. Allemaal zonder motor. Lekker schoon. Dus het imago van de windmolen is natuurlijk erg positief. Ja, ik denk dat dat ook zo is. Alleen als je bij een windmolen staat die de gemeente zelf voor ogen heeft van 260 meter hoogte of 240 meter hoogte. Ja. Die hoogte, daar is ook nog geen eenduidigheid over. Het zijn wel flinke jongens die bij je in het gebied komen te staan. En die eigenlijk, als je de klauwcentrale op elkaar zet, die 2 watertorens, koeltorens, dan is het nog een stukje hoger. Hoe hoog is de Eiffeltoren? Die is boven de 330 meter, dacht ik. Dus dat scheelt zoveel niet meer? Nee. Het komt in zicht. Ja, oké. Wat ik er nog wil zeggen is, een recent onderzoek van TNO heeft aangetoond dat windturbines van 200 meter en hoger zorgen voor veel plantschade bij de omwonenden. Ja. Je woning gaat zomaar met 10 tot 15% in waarde achteruit. Dat zijn gigantische bedragen, ook voor de gemeente Ex-Susteren. En dat zijn getallen die in de business case niet goed worden meegenomen. Dus de omwonenden lijden schade. En dat zal uiteindelijk toch door een partij moeten worden betaald. En uiteindelijk zal dat de gemeente zijn. Oké, dus eigenlijk wat je ook zegt van gemeenteraad, bezint eer je begint, lees dat goed door, wikken en wegen, reken dat door. Al voordat je gaat zeggen, dat is 1. We geven er een klap op. Ik denk het laatste punt daarin is dat eigenlijk als we nou doorgaan naar deze raadconferentie, dan gaat er nog een behoorlijk budget aan onderzoek door de gemeente besteed worden. Terwijl we zeggen, joh, gebruik dat budget nou eventueel om die laatste paar procenten die je moet invullen als gemeente. Dat kleine stukje van die stukje om te ondersteunen dat we daar nog extra zonnepanelen kunnen leggen. Ja. Eventueel ondersteuning van huishoudens die het lastig vinden om die te kunnen leggen. Of huur een stukje Waddenzee of zo. En zet daar jouw paal weg. Je kunt veel beter. Daar mogen ze niet. Dat idee hadden we ook. Koop een windmolen op zee en zet daar een stickertje echt zuster op. Ja, bijvoorbeeld. Adopteer gewoon een windmolen ergens. Ja, kun je toch ook doen. Nou,
We gaan dadelijk wisselen. Terwijl we jullie wisselen, dan laat ik even wat beelden zien over slagschaduw. Want daar ga ik het dadelijk met jullie over hebben daar zo. Wat dat teweeg brengt. En ja, ze duren niet zo lang die filmpjes, dus je moet wel een beetje snel wisselen. Zonder de borrels erboven te lopen. Dan ga ik nu de regie vragen om die slagschaduw filmpjes even voor te zetten. Slagschaduw. Maar voor we daar verder over gaan praten, want dan ga ik daar aan jou vragen, Toy, wat we hier gezien hebben, maar ga ik even een rondje maken. En Judith, ik begin met jou. Judith Goossens, stel je eens voor, wat doe je in het dagelijks leven behalve je druk maken over de regeltjes, et cetera? Ik werk voor kinderen in het voortgezet onderwijs die passend onderwijs nodig hebben. En ik doe daarvoor leiding geven als directeur-bestuurder aan een samenwerkingsverband voortgezet onderwijs Midden-Limburg. Maar je bent ook jurist. En ik ben ook jurist, altijd en handig. in die hoedanigheid ondersteun jij BLO, Belangenvereniging, help nog eens eventjes. Omwonenden. Leefbaarheid, omwonenden. Ja, een hele hoop. Ja, dus, een hele hoop. Ik ben eigenlijk vanuit Montfort aangesloten bij BLO. Ja, oké. Ja. Over Montfort. Ja. Want daar zijn jullie klaar. We hebben in ieder geval een succes behaald. Ja. Daar komt hij niet. Hè? Ja. Komt hij niet. Ik ga even naar jouw buurman. Geko. Jij bent Geko Visser. Ja. Hè? Jij bent natuurbeschermer. Iemand heeft mij overluisterd. Ook nog voor politieman geweest? Geweest, ja, klopt. Geweest, ja. Ik ben nu ambteloos burger. Absoluut. Ja. Hoe is dat? Dat is prachtig. Ja, erover ik snap praten. vaak niet hoe ik voor een tijd heb gehad om te werken. Ja, ik ben ambteloos bankier, dus dat is ook heerlijk om te doen. Ja. Maar jij bent natuurbeschermer en we gaan met jou, van de vogelwerkgroep De Hazelaar.
Ja. En ik heb een enorm rapport gezien. Volgens mij is dat door jullie geschreven. Over de windmolens Echt Zusteren. Er kwam daar de trekvogels tegen, de gewone vogels. We gaan ze daar allemaal zien. Met name vleermuizen, noem maar op. Daar wordt zelfs gesteld dat wij hier in Echt Zusteren, of dan in dit stukje Midden-Limburg, de hoogste vleermuisconcentratie hebben van heel Nederland. Ja, correct, ja. Oké, wat zo'n windmolen, daar gaan we het daar even over hebben. Prima. Ik ga naar jou over, buurman. Toy. Toy Broen, jij was de vorige keer ook hier en met jou gaan we praten over wat het met de mens doet. Hè? Dus, De gezondheidsaspecten. Ja. en dat gaan we doen. Maar nou, ik blijf bij jou hangen, want we hebben net naar iets gekeken. Die filmpjes, slagschaduw. Ja. Vertel eens, bedoel, er komt toch maar af en toe zo'n flitsje voorbij. Nou, je zag in ieder geval de frequentie. De slagschaduw is dus als een molen tussen de zon en de aarde staat. Hè? Dan komt er een schaduw. En die schaduw, dat is hoe groter de molen, hoe groter de wiek, hoe langer de schaduw zal zijn. Hè? Ah, ja. En het gekke is dat, ook ik wist dat eerst niet, moet ik eerlijk zeggen, maar dat is dat een schaduw niet uitdooft. Hè? Dus een schaduw is schaduw, het is ja of nee. Ja. Dus een schaduw die is vaak 10 keer de lengte van die hele molen, dus 1,5 kilometer verder zie je nog steeds die schaduw. Ja. Maar het is nog steeds een volle schaduw. Hè? Hij wordt dus niet zwakker. Dus je moet je voorstellen dat kilometers verderop zit je gewoon in de schaduw van die wiek. Ja. En je zag de frequentie, hè? Dus het is rond. Een seconde ongeveer. Dus het blijft maar doorgaan. Hè? Dus stel voor je zit op je balkon, je zit thuis te werken, je zit op je laptop en achter je staat die molen. Dat betekent dus dat er constant die schaduw komt. Ja. Nou, je kunt je denk ik wel voorstellen dat dat niet prettig werkt. Nee, dan ben je... Of niet prettig recreëert of niet prettig... wat dan ook. De cameraman die hier rechts stond, daar had ik het er straks mee over. En dan zei ik vind het een beetje dus een stroboscoopachtig effect. Ja, en hij zei, nee, dat is niet zo, Tom. Maar volgens mij, oké, ik zie dan het licht wat elke keer... Ja. Hetzelfde effect wat je ook in een trein hebt. Als je daar in de trein zit, dan op een gegeven moment... En je let erop, dan zie je ook die op een gegeven moment laat je het ook niet meer los natuurlijk. Hè? Nee, kijk, ik zeg dan al, in een trein dan maak je nog je maakt die van nog een keuze. Dan kijk je wel, ja. Maar dit komt er, hè? En ik denk dat je er niet van kunt afwenden. Hè? Als jij ergens zit en die schaduw die blijft komen, je gaat het geheid merken. Je kunt het niet tegenhouden, je merkt het gewoon, je moet het merken. Dus eigenlijk de mensen die dan in de buurt wonen, die hopen dan maar op een windstille, mistige dag. Dan heb je nergens last van. Hè? Dan heb je nergens last van. Maar ik zag in dat filmpje ook een soort listboxje wat ze openklikte. En daar kun je ook nog zeggen, nou, de slagschaduw in juni is een andere als die in februari. Ja. Ligt aan de stand van de zon, de hoogte van de zon. Hoe hoger de zon is, hoe langer die schaduw zal worden. Ja. Dus nou vraag je mij, de volgende vraag van jou is natuurlijk, wat doet dat op de gezondheid? Ja. Kijk, het probleem is dat heel veel zaken zijn niet keihard bewezen. Want dit soort molens, deze hoogtes, die kennen we niet. Hè? Op land zijn deze molens er nog niet. Dus het is niet onderzocht, omdat ze er doodsimpel niet zijn op deze afstand. De molens die we nu voor ogen hebben van 230 meter, en dat is tot met het tipje van de wiek. Ja. Die zijn er nog niet zoveel in Nederland? Die staan ergens op de Maasvlakte, een beetje een proefopstelling, maar op land zijn ze er nog niet. Okay. Dus alles wat er gezegd wordt, of alles wat bekend is bekend bij molens van veel lagere hoogtes. Dus niet van deze hoogte. Koningsbos, als ik daar Duitsland in ga, dan zie ik er een hele hoop staan. Ja, maar dat is allemaal stukken lager. Dat is allemaal lager. Ik kan het nooit inschatten. Want... Jij vraagt welke hoogte, dan kijk ik toch even naar die kant van de tafel. Want zij weten dat vast wel. Die in Koningsbos staan, daar verder door? De meeste zijn 100 meter, maar er zijn recent een aantal van 100 meter. 4 van 100 meter zijn vervangen door 2 van 200 meter. Dus er staan een aantal van 200 meter. 100 jaar bij afgrond wel. Maar die kamers hier staan, die zijn zo'n 100 meter. Dus ik moet er gewoon nog eentje bovenop zetten om een idee te krijgen hoe dat... Dus als die windmolen in Mariahoop staat straks, die van 230 meter, die kan ik hier vanuit echt al zien dan? Dat denk ik wel. Of dat weet ik wel zeker. Dat weet ik wel zeker. Je ziet de koeltoren ook van hieruit. Dus, En daar hadden we net over. Die wordt 2 keer zo hoog en nog een stukje erbovenop. Okay. Dus die ga je overal zien. Dat is, en er komt er niet 1, hè. Er komen er meerdere te staan. Hè. Ja.
Ja. Of althans, Dat zijn de plannen. Ja. Dat zijn de plannen. Ja. Maar misschien dat voortschrijdend inzicht, zoals het een mooi woord heet. Dat men denkt van nou, misschien zijn er ook andere alternatieven. En als we dat taartpuntje kijken wat nog ingevuld moet worden. En de investering die er tegenover staat. De investering die je moet plegen om die paar procent nog invulling aan te geven. Ja. Moet je afvragen. Je moet uitkijken dat het geen prestige-object gaat worden. Dat dreigt soms wel eens te worden. Ik las, want ik blijf nog even bij de gezondheid van de mens. Want, en daarna gaan we de gezondheid van het dier. Ik zag allerlei enge ziektes tot aan zwangerschapsvergiftiging toe. Ik denk, ja, windmolen. Je kunt me veel wijsmaken, maar hoe werkt dat dan? Nou kan je het je niet wijsmaken. Er zijn heel veel dingen bewezen. Nee, het begint over het algemeen met geluid. Hè. Een molen maakt geluid, dat is duidelijk. En het is duidelijk bewezen dat wij mensen hinder hebben als het geluid te hard is. Ja. Nou, als je nou maar heel ver van de molen af woont, zul je geen last hebben. Dat is duidelijk. Hè? Nee. Die molen van Mariehoop, zul jij hier geen last van het geluid hebben. Maar die mensen in Mariehoop wel, die hebben er last van. Het grote probleem is slaapproblematiek. De slaap wordt gestoord. Dat is allemaal al heel vaak aangetoond. En vanuit de slaap komt het probleem. Je slaap is om te herstellen. Hè? Je geest herstelt, je lichaam herstelt. Ja. Op het moment dat je slaap onderbroken wordt, herstel je niet. En dan gaat er in je lichaam van alles en nog wat gebeuren. Er komen hormonen vrij, cortisolen komen vrij, adrenalinespiegels komen verhogen. Je krijgt een hele cascade aan problematiek. Ja. En dat zijn dan, noem het maar de indirecte gevolgen. Hè. Het begint met de overlast van geluid, slaapproblematiek en van daaruit krijg je een hele cascade problematiek. Een van de belangrijkste problemen is het ontstaan van hoge bloeddruk. Nou, hoge bloeddruk is weer een risicofactor voor hart-vaatziekten. De zwangerschapsvergiftiging is een bloeddrukprobleem bij de zwangere vrouw. Dus daar heb je hem al te dat wist ik pakken. niet. Ja, ik dacht dat het echt een vergiftiging was. Nou ja, er gebeurt wel iets waardoor je als het ware vergift. Maar het heeft dus met een bloeddrukverhoging te maken. Maar dus we zien eigenlijk een hele cascade aan problematiek. Alleen hoe ga je nou aantonen dat een verhoogde bloeddruk komt door die molen? Door die molen, ja. Het is het gevolg van het gevolg van het gevolg. Daar komt het eigenlijk op neer. Exact. Ja. En dat is toch al vaak aangetoond. Maar ook daarvan zeg ik, we hebben het nooit aangetoond voor molens op deze hoogte. Dat is 1. 2, de onderzoeken die gedaan zijn, die zijn vaak gedaan in Denemarken komt heel veel onderzoek vandaan. Maar daar woont bijna niemand in de buurt van een molen. Hè. Daar zetten ze een molen waar niemand woont. Ja, dus slim. als ze onderzoek doen, dan, wie onderzoek je dan? Hè? Ja. Dus erg veel bias in die onderzoeken. Maar nogmaals, de groep die dan wel dicht bij die molen woont, daarvan is duidelijk bewezen dat die de problematiek hebben. Wat zou nou een veilige afstand zijn om te wonen? Je zegt zo'n molen, dus ze zeggen 2,5 kilometer, dan heb je geen last van het geluid, geen last van de slagschaduw. Dan heb je alleen maar een verminderd uitzicht, zal ik maar zeggen. Is dat een... Ik denk dat die 10 keer de hoogte, dat een redelijke... Ja, daar zijn ook wel onderzoeken naar gedaan. Hè. Nou hebben we het alleen, dat is dan weer het volgende, had ik vorige keer ook al iets over verteld. Dat is het hoorbare geluid, het meetbare geluid. Maar we hebben ook nog infrasoongeluid. Dat is geluid wat wij niet kunnen horen. Dat is zeer, zeer laag frequent geluid. En dat geeft ook trilling. En die trillingen die zijn echt nog veel verder merkbaar, meetbaar zou ik maar zeggen. En daarvoor weten we eigenlijk ook niet heel goed wat het op ons gaat doen. En dat weten we al helemaal niet wat het op kinderen gaat doen. Nee. En er zijn wel al onderzoeken, in 2021 is iets gepubliceerd, dat je ziet dat MRI-scans, dat die iets in je brein doen veranderen bij mensen die blootgesteld staan aan dat infrasone, dus dat zeer, zeer laag frequente geluid. Geluid wat wij dus niet horen. We weten niet eens dat het er is, maar het is er. Ja. Maar ik ga een stapje maken, want als je een hond hebt, dan weet je dat. Honden die horen veel meer. Ik dacht in de hoogte, zou ik maar zeggen.
ook in de laagte of zo? Of, Nou, er is bij voor dieren is qua geluid en slagschaduw heel weinig onderzoek of geen onderzoek gedaan. Een uitzondering erop is het onderzoek dat er is gedaan naar de gevolgen van geluid. Dat geluid waar Toy het zojuist over had, dat heel laagfrequente geluid. Wat voor gevolgen dat heeft op dassen. die gaan dan onder de spoorlijn zitten ergens. Ja, die gaan onder de spoorlijn zitten, maar die hebben daar geen last van. Van de trillingen van de trein hebben ze weinig last. Ze hebben wel last van het geluid. Er is in Groot-Brittannië, daar zijn nog veel dassen. Hier in Nederland is die erg schaars. In Groot-Brittannië, daar is een onderzoek gedaan. Meerjarig onderzoek naar dassen. Hoe die reageren op windturbines. En daarbij is gebleken dat dassen die op een afstand van 1 kilometer of 10 van windturbines hun burcht hebben. Die zijn vergeleken met dassen die binnen 1 kilometer van een windturbine zitten. Daarbij zijn haren veiliggesteld van die dassen. Als die onder prikkeldraad doorlopen, dan blijven de haren aan zitten. Nou, die zijn onderzocht. En daarbij is gebleken dat die dassen die in de buurt van windturbines hun burcht hebben, dat die een verhoogd cortisolgehalte hebben. Het stresshormoon is dat. En die verhoging die is 264% hoger dan normaal. Dat zijn, en dan heb je het over dassen, maar dan heb je natuurlijk ook nog misschien een plaatje, de vogels. Ja. Met name trekvogels. Want dit gebied hier in Limburg, daar staat beroemd om de trek, zal ik zeggen. Daar hebben we een plaatje van, daar gaan we even naar kijken. Ja, dan hebben jullie wel. Dat is een plaatje. Eens even kijken. Bestandje nummer 4. De regie. Daar hebben we een mooi plaatje van. Ja, we moeten even gaan zoeken. Snap het. Ja, maar jullie hebben ook zoveel documentatie aangeleverd. Ja, dat is echt, ik heb hier een stapel liggen. Er ligt nog een stapel op de grond hier ook. Hè. Je ziet het liggen. Hè. Nou, dat is allemaal van jullie mochten je me voorbereiden. Vooruitlopend op dat plaatje kan ik er wel misschien iets zeggen over de vogeltrek. Ja. Vogels die trekken in het voorjaar naar hun broedgebieden in West-Europa en naar Noord-Europa. En in het najaar gaan ze weer terug om in Afrika en Zuid-Europa te overwinteren. Daarbij maken ze gebruik van zaken die ze zien. Waterwegen, verstedelijkte gebieden, etc. Ze maken ook gebruik van het magnetisch veld van de aarde en de maan. En op die manier, in combinatie daarmee, kiezen ze een route waarmee ze vliegen. Nou zitten we in Susteren zitten we in een heel uniek gebied. We hebben in het oosten het Roergebied. En daar willen die vogels liever niet overheen vliegen. Dat zijn grote verstedelijkte gebieden. In het westen hebben we de Maas en de Grimplassen. En dat lijken kleine waterpartijen, maar voor vogels zijn er toch vaak grote partijen om even heen te vliegen. Dus dat doen ze niet. Dat houdt in dat er automatisch een soort stuwtrek ontstaat. En die gaat dan over echt Susteren heen. En wat wij hebben vastgesteld, we hebben als Vogelwegengroep hebben wij een trektelpost waar we al een jaar of 20 vogels stellen in Koningsbos. En alleen al op die plek komen er per najaar 600.000 vogels over. Nou, en als we dan tegelijkertijd weten dat bepaalde soorten trekvogels, en dan praat ik over roofvogels, grote vogels, ooievaars, kraanvogels en dergelijke, dat die heel kwetsbaar zijn voor windmolens, ja, dan is de locatie in echt Susteren is wel een risicovolle locatie. Want die vogels vliegen gewoon rechtdoor. Die vliegen niet om die molen heen? Of, Ja, dat is een. Kijk, als je praat over gevaren van windmolens voor vogels, dan zijn er eigenlijk 3 elementen. Vogels die kunnen doodgaan doordat ze er tegenaan vliegen. Aanvaring noemen we dat. Ze kunnen last hebben doordat het leefgebied waarin ze zitten, waarin ze broeden, waarin ze voedsel verzamelen, waarin ze rusten, dat verandert. Ja. En ze vormen een barrière. Vogels moeten er omheen vliegen. Een voorbeeld daarvan zijn de ganzen. Iedereen in echt Susteren die kent wel de grote partijen ganzen die elke winter van west naar oost vliegen en andersom. Die gaan van de slaapplaatsen bij de Maas. Vliegen ze naar het oosten om daar te gaan fourageren, voedsel te gaan zoeken op de weilanden, op de akkerlanden. En die moeten dus om die windturbines heen gaan vliegen. En dat lijkt niet erg, maar vogels die vreten precies datgene wat ze nodig hebben, als ze dat überhaupt al kunnen vinden. En op het moment dat ze er omheen moeten vliegen, dan kost dat extra energie en is dat dus nadelig voor die vogels. Ja. Oké. Vleermuizen.
Ja. Wij hebben heel veel vleermuizen, heel veel soorten vleermuizen hier zo. Die hebben er ook last van, want Die hebben daar zeker last van. Afhankelijk van de soort vleermuis. Ja. Er zijn vleermuissoorten die helemaal geen last hebben van windturbines. Maar echt zusteren blijkt uit een onderzoek wat is uitgevoerd in opdracht van de gemeente Echt vorig jaar. Blijkt dat er 13 vleermuissoorten hier in Echt zijn. En daarmee is Echt Zusteren een van de meest vleermuisrijke gemeenten van het land. Bij die soorten zitten 3 soorten die op de rode lijst staan. En de rode lijst wil zeggen dat dat soorten zijn die zeer kwetsbaar zijn. Die bedreigd worden in hun voortbestaan. En die zitten dus gewoon hier in Echt Zusteren. Dat is fantastisch, hè? Ja, dat het er is. En dat het allemaal gevaarlijk is. En dan heb je natuurlijk ook nog de insecten. Het is een hele keten, hè, die je aantast. En daar wordt ook niet altijd over nagedacht. Ik ga een sprongetje maken naar jou. Want weet je, en ik ga jou gewoon als jurist, zeg maar, benaderen als je het niet erg vindt, Judith. Ja. Want nu bijvoorbeeld, laat ik zo zeggen, de gemeente en de overheid is eigenlijk de instantie die moet zorgen dat wij een leefbare omgeving hebben, dat we veilig zijn, die is daar verantwoordelijk voor. Als ik bijvoorbeeld het hele Tata Steel verhaal nu hoor, hè, waar willens en wetens gewoon stoffen worden uitgestoten die kankerverwekkend zijn. Ja, PFAS. En eigenlijk zou toch niet het wetboek voor open hoeven te staan om dat te kunnen verbieden. Nee, maar de economie heeft een hele grote hand hierin. Hè. Dus als het economisch rendeert, dan kan het in één keer wel. Want dan kunnen mensen werken en dan kan ons welzijn omhoog en daarmee ook de welvaart omhoog. En dus zo wordt een beetje kortzichtig, naar mijn idee, ook wel gekeken. Ja. En ik denk zelf, kijk, we hebben een hele mooie leefomgeving hier. Ja. En het belang van de natuur is ook wel weer gebleken toen we allemaal thuis zaten 2 jaar geleden met COVID. Iedereen ging de natuur in en het was belangrijk om te herstellen, om te ontspannen, om te bewegen. Het zijn allemaal echt hele grote voordelen voor de gezondheid. Ja. Maar die moet je wel preserveren, want als daar windturbines komen te staan, het is echt industrie. Als je over de A73 naar het noorden rijdt, dan zie je op een gegeven moment net buiten Venlo aan de linkerkant zie je ze in opbouw. Het is één grote industrie. Het is helemaal kapot. Het bos wat daar was, alles is weg. Ja, ik heb het ook gezien als je naar Tilburg gaat. Ja. En daar hebben ze ook een paar gebouwd. Denk ik, enorme dingen zijn dat. Kolossale dingen. Dus je maakt gewoon het leefgebied tussen dorpen in. Hè? En Echt Zuster heeft ook nog het predicaat toeristisch. Hè? Aantrekkende kracht willen ze hebben. Het smalste stukje van Nederland. Mooie fietsroutes worden aangelegd. Ja. Maar niet als daar windturbines staan. Het is gewoon echt industrie. Dus ja. Een aantal jaren geleden, toen hebben ze hele bouwprojecten stilgelegd in de Parkstadbuurt vanwege zo'n korenwolfje. Ze hebben er 2 gezien en toen ging even niks meer door. Ja, nu zitten we eigenlijk met dezelfde grenzen, maar dan op het gebied van stikstof. Dus er zijn wel grenzen, maar ja, het is altijd maar de vraag hoe ze worden. Kijk, de das is ook beschermd, maar die wordt nu ook geweerd. Dus het is maar de vraag, wat gaan ze daar dan mee doen? Hè? Dus het is, ik denk, het beschermen van een leefomgeving is ook een stukje wat je moet willen. En als je de economie steeds voorop staat, dan vind je ook wel een weg om dingen te realiseren die niet goed zijn voor de mens. Ik moet zeggen, we waren op de regionale energiestrategie. Die hadden een vooruitdag vorige week. En dan zit je met raadsleden en bestuurders en met betrokken burgers en deskundigen, ook vertegenwoordigers van bedrijven. En daar werd gezegd dat net door de steeds meer oplopende argumenten tegen windturbines, dat het aspect leefomgeving als criteria is toegevoegd, nu al. Dus andere mensen die geprotesteerd hebben tegen de turbines in hun omgeving, die hebben er wel voor gezorgd dat nu het aspect leefomgeving echt iets is waar rekening mee moet worden gehouden. En daar is net al even aan gerefereerd. Dat zijn die regels wat door de Europese rechter en ook door de Raad van State die wij hadden, hè, die bescherming boden aan de mens. Die waren overigens helemaal niet zo streng. De Europese regels in andere landen die zijn vele malen strenger. Hè, dus de afstand tot de molen, hoeveel last je mag hebben van slagschaduw, het geluid en dergelijke. Nou, die zijn in Nederland waren die altijd heel erg los. Maar deze regels zijn dus buiten werking gesteld omdat ze onvoldoende specifiek zijn eigenlijk.
En er wordt wel gezegd van nou, we gaan nieuwe regels maken. Maar uiteindelijk komt het erop neer dat je steeds per locatie moet kijken wat acceptabel is. Dus elke gemeente moet in hun eigen beleid opnemen van wat zij acceptabel vinden aan afstand enzovoort en geluid enzovoort. Dan heb ik even, we moeten langzaam gaan afronden, want we gaan, dat uur dat vliegt voorbij. Hè? Die regels zijn voor Roerdalen niet anders dan voor Echt of voor Montfort. Waarom gaan wij dat dan nog opnieuw onderzoeken? Ik bedoel, die argumenten die gebruikt zijn, wat zijn de argumenten die gebruikt zijn om het tegen te houden, om nee te zeggen door die betreffende gemeentes? Komen hier daar al andere argumenten op tafel? Nee, ik denk dat het zo goed als dezelfde argumenten zijn. Ja. Dan weet je toch eigenlijk al wat er gaat gebeuren? Dat zou je zeggen, maar het zijn wel 2 verschillende gemeenten. Okay. Ja, ik denk dat wij in Roerdalen met de groep deskundigen, dus we hebben hier ook een groep met mensen die zich zo hebben ingelezen en zo hebben gestudeerd op de materie, dat ze echt wel deskundig zijn. En als die in gesprek gaan met de ene gemeente, is het anders dan wanneer die in gesprek gaan met de andere gemeente. Roerdalen stond veel meer open en staat nu nog open voor de deskundige adviezen. En ik denk dat een echtzuster nog wel wat moeizamer gaat. Ja, het is niet, als ik nog even aan mag vullen, de Echtzuster is heel terecht een Citaslo-gemeente. Citaslo, daarvan weten we wat dat betekent. Hè. Onder andere mooie natuur genieten, recreëren en dergelijke. Als je kijkt naar onderzoeken die gedaan zijn door wetenschappers, dan zie je dat er een aantal gebieden zijn in Limburg die qua biodiversiteit heel erg hoog aangeschreven staan en heel belangrijk zijn. Dan praat je over de Maasduinen, dan praat je over de Grote Peel, je praat over de Mijnweg en je praat over Zuid-Limburg. Ja. Dat zijn 3 nationale parken en een nationaal landschap. En het andere gebied dat is aangewezen is de gemeente Echtzuster. En wij beseffen dat vaak niet. In wat voor prachtig landschap en natuur dat wij leven. En we zullen wel ons best met elkaar moeten doen om dat te behouden. Dat vind ik een prachtig slotwoord. Ja, jij bent vorige keer al volop aan bod geweest. Je hebt alles volgens mij kunnen zeggen wat er gezegd is. Beste mensen van Echt, maar ook beste raadsleden, u heeft die brief gehad. U heeft misschien deze argumenten heeft u gehoord. Denk goed na en neem een wijs besluit. En als je wijze besluiten neemt, dan kan niemand tegen zijn. Dus ik dank u voor het kijken. Ik hoop dat iedereen hier zijn zegje heeft kunnen doen. Als dat niet zo is, komen ze gewoon nog een keertje terug. Tot de volgende keer. Dank u wel.